De kanselarij in het centrum van Ljouwert zit graatvol met de ondernemers van de toekomst. Die kost Dennis Peil. Hij hield hier een bureau. En na een week zit een afspraak bij de Kamer van Keephandel in de agenda. Het idee dat is ontstaan omdat ik altijd wel graag een feestganger ben en vol naar het dorps en tentfeesten. En daar ben ik erachter gekomen van er is eigenlijk nooit een garderobe aanwezig. Toen ben ik met het idee gekomen als we nog een oud SRV-wijn opkeepje en dan dat we daar een garderobe in. Een verdieping hoger zitten studenten die haar tariert op een toekomst als ondernemer. Ik wil altijd denken in mogelijkheden en nooit in blokkades, geen beren op de weg zien. De NHL verneemt dat er heel iets meer interesse is in een toekomst als zelfstandige. Ondernemerschap is steeds belangrijker geworden. Dat komt omdat er heel veel vaste banen zijn weggegaan. En veel ondernemer moeten zijn in het zoeken naar banen, in het vinden van banen. Heel veel ZZP'ers zijn erbij gekomen. En dat zien studenten natuurlijk ook. Bedrijfsideeën bent er genoeg. Maar verliezen gaan er in Friesland 2600 bedrijven door de kop. En de dwongen zelfstandigen hebben het net altijd makkelijk. Maar Bouwman denkt net dat ze hier schijnzelfstandigen opleiden. Waar ik mee bezig ben is gewoon echt studenten die al een lange tijd met een eigen idee rondlopen. Of gezien hebben bij papa en mama die zelf een onderneming hebben en zeggen van hé, dat wil ik ook. En dat voor een baas werken, dat lijkt me gewoon niks. En Dennis, die had wel vertrouwen in zijn toekomst als ondernemer. Maar als het wat dwarren en als het gok nemen dat het wel goed gaat. Maar ik denk als je een heel goed idee hebt en dan werkt dat heel goed uit en als een goede groep om die van mensen wie die helpen kan, dan denk ik wel dat altijd wel slagje kan.